Oké. De aandacht graag. Boekjes op de grond. En dan gaan we even lekker warm worden, loskomen. En dan beginnen wij bij onze voetjes. We gaan stampen. Ja. Even lekker los. Even die benen losschoppen. En dan de gezichtsspieren. I'm riding in your car. You turn on the radio. You're pulling me close. I just say no. Ja, we zijn bij Koor Geen Gehoor, Leeuwarden. En wat we hier doen, we zingen hier. En we maken heel veel plezier. Het is eigenlijk het meest laagdrempelige koor van heel de wereld, wil ik zeggen. Op dit moment van Friesland misschien, maar we komen eraan. En dat is eigenlijk wat we doen. We zingen hier voor plezier. We zingen hier omdat we dat leuk vinden. Niet omdat we dat goed kunnen. Of omdat we er iets mee willen doen. Of met toonladders en alten en tenoren en al dat soort gekke termen. Daar doen we niet aan. We zingen gewoon. Rolling like a breeze, country road. Take me home to the place. Waarom bist lid worden? Ja, omdat ik net jongen kan vanzelf, maar ik vind het wel heel erg leuk. En dan stond onder de douche en dan mij zo graag even lekker jongen. En nou, nou ken dat hier al hier, maar hier al. Ja, dus dat maakt het zo leuk. Het shirt er al heel gezellig uit. Ik vind het wel, ja. Hè? Nou, wat had ik pro de willen? Het jet nergens op vanzelf, maar dat heerst zelf wel. Maar we hebben wel een pro de Kate. Hè? Ja. Ja. Ja, maar ik, dat valt me heel wat mooi. Ik had al even wat valse verwacht. Ja, hè? Nou, zo, het wordt steeds beter. Nou, ik wandelde hier een keer langs op een avond en toen zag ik dit. En dat hoorde ik dus ook door de ramen. En toen ging ik de hele weg terug naar huis, was ik aan het zingen. Ik denk, nou, daar moet ik maar bij. Late at night, you're taking me home. You say you wanna stay. I say I wanna be alone. 'Cause when we kiss, ooh, fire. Het is jouw eerste keer. Klopt, ja. En waarom toch niet jou, ik ga erheen? Nou ja, het is wat... ik ben de naam alweer kwijt, maar het zegt van je mag graag zingen. Althans, dat probeer ik dan ook wel. En dat lukt niet. Dus ik denk, ik ben eens aan het googlen. En toen kwam ik toevallig dit tegen. Dat ook nog in andere steden was, Groningen. Daar kom ik uiteindelijk vandaan. Dus vandaar kom ik hierop. En ik denk, ja, waarom niet? En wie er nou nog een bepaalde drempel was doorheen moest? Nee, oké, dat is de hobbel. Maar het is wel een doelgroep. Hè? Er zijn heel veel mensen gaan heel veel willen maar jongen. Maar ze dwaren net omdat ze denken dat ze net jongen kennen. En dat is natuurlijk, kijk, ze een kist net jongen. Maar dat maakt hier niks uit. Dus dan kies je gewoon lekker voluit. Ik merk ook dat, waar ik misschien stiekem erin ben gestapt van, oh, leuk bijbaantje, is het inmiddels wel echt meer dan dat. En ben ik ook wel echt, ben ik hartstikke trots op wat we hier doen. Nou, je brengt ook mensen bij elkaar. Ik denk dat is iets wat ik zeker in de eerste weken heb gemerkt toen ik dit deed. Dat je soms mensen hebt die eigenlijk een community zoeken en mensen zoeken en vrienden zoeken misschien wel. En hier dat wel kunnen vinden. En dat ik steeds meer hoor van dat mensen echt uitkijken elke week weer om hier te zijn. En dat geeft mij zoveel energie terug dat ik heel blij ben dat ik dat ook kan geven. Ja. Is dit voor je nou al je de eerste keer dat je hem zong op deze manier? Vingers? Ja. En lucht het nou ook op? Is het ook lekker? Ja.